te missen, want het is een feestje elk jaar. Op de Sinsverjaardag zitten wij gezellig bij elkaar. En we wachten op de cadeautjes, want hij komt al sinds mensenheugenis. Oh, ik kan niet wachten tot het 5 december is. Oh, ik kan niet wachten tot het 5 december is. Het nieuws van het ei gaat het hele Peel- en Maasrijk door. Iedereen heeft het erover. En niet om, maar cho, ke, chocola. Chocolade letter. Nee, niet cola. Nee, chocola. Ik vind dat dan wel chocola is. Dan schrijf je toch chocola? En dan schrijf ik chocola op. Ik wil chocola, de letter. Echt geen klap. Zet, klap. Ik heb even mijn schrijfwoord nodig. Weet je, ik ben naar de Smurf geweest en die DVD is fantastisch. Heb je het ook op zakken? Ja, doe maar. Oké. Ik denk dat ik op de achterkant begin. Nee, man, de murren. Ik wil eigenlijk... Wat gezellig. Wat ga je doen? Nee, Frank, wat is het klaar? Weet je wel aan. Is er geen pleetjes meer? Nee, moet er pleetjes Ja, natuurlijk moeten er pleetjes Doen we meer. pleetjes bij. Hartstikke leuk. Ja, Tim Knol. Het is keiruig, man. Ik kan even wachten. Computer moet ik er dan bij zetten, wat voor een soort? Ja, maar anders weet Sinterklaas dat niet. Dat is toch wel handig. Ja. Ja, anders kun je misschien een verkeerde. Misschien is een bepaald idee. Een date met Jippe, dat zal dan wel snappen. Ja, dat snap ik niet. Daar hoeft ze niet verder iets beter van melden. Moet Jeppe dat ook wel leuk vinden, hè? Is het nees al gehuurd? Nee. Vind ik nice. Over het ei? Over dat ei? Wat zou er dan in zitten? Wat denkt ze? Ik weet het niet. Het is een beetje eng. Ja, het is, Ja. ja. Ze zullen toch niet os moeten hebben, of wat? Dat zal toch niet. Waarom zou die jas nou moeten hebben? Ik weet het niet, dit is... Ik weet het echt niet. Nee, niet. Ja, moet het niet uitgebroed worden? Misschien gaat het van dicht. Ja, toch, ik op een ei. Nee, echt niet. Ik kon er niet op zitten. Nee? Nee, ik kon er niet op zitten. Ik dacht, oh, maar... Dat had hij wel gedacht. Zul je wel grappig zien. Ja. Oh. Oh, kom maar eens kijken, wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die beste Is de beste. Voorlopig is het ei bij Mark Reinders in goede handen. Hij neemt het ei overal mee naartoe. Zelfs tijdens zijn uitzending op de radio kan hij niet presenteren zonder het ei. Wat een geweldige plaat was dit. Nog steeds in de studio niemand minder dan het mysterieuze ei. Welkom. Wat heeft ze vandaag gedaan, ei? Kikkelekik, En wil ze nog een leuke plaat huren? kikkelekik. Volgens mij heb ik vanmorgen geluisterd naar het programma van Janine. En dat is natuurlijk... Kikkelekik. Nou, zullen we Janine eens even gaan opbellen. En eens even kijken wie je met Janine gaat. Met Janine Jansen. Hallo Mark. Wat? Oh, ja, ik kom er meteen aan. Wacht even. Dat hoeft Mark geen tweede keer te vragen. Binnen een mum van tijd stormt Janine de studio binnen.
Nou, in de studio daar hebben we dan de enige echte André Helmans. Ja, goedenavond. Hoe is het? Ja, als ik zit dan ga je dat moet ik zeggen. Maar officieel zit zich niet op de zolderdag, maar op een woensdagavond. En wat kunt zich dan hier doen in je programma? Nou, ik wil even kijken wat voor Sinterklaas hij zoet, wat ik jullie van had. Dan kom eens even kijken. Dat klopt, ja. Hey, Mark. Oh, nou, Janine is in de studio, dames en heren. Janine, Ja. ik had het gebeld. Dit ei zit de hele tijd kukelekuuk. Wauw, laat eens kijken. Wieso? Dat kan ik kriek beweren. Ik neem het met. Nou, oké. Dan, Hoor je nou? ja, hi Janine. Hiya. Nou, dat was Janine. Wat dit met het ei gaat doen, Wat moet hij dan mee? ik zou het echt niet weten. Maar dat ei zit de hele tijd kukelekuuk. En ik weet niet wat het vanavond komt, maar Voor de kie? wie weet. Jan. Hallo. Jan Bouten. Ja. Dag. Hoi. Nou, moet je eens kijken wat ik hier heb. In de studio, daar heb ik een ei gevonden. En ik heb het vermoeden dat het heel veel geld waard is. Wat denk je? Kom, laat je even achter kijken. Ja. Even, ja? Ik zal hem hier even neerleggen. Kan je heel goed kijken. Oké, nou zal ik even mijn bril opzetten, want dat lijkt me wel erg bijzonder, ja. Nou, Even kijken. met een speciale kleur of niet? Ja, dus eigenlijk, dus echt wel. Nou, één ding is zeker, er Ja. zit nergens geen schroefje, het is wel een puntje, maar geen schroefje, dus er zitten geen batterijen in. Nee, Kijk, en het is ook niet voor glaas, want we hebben natuurlijk wel glazen eieren en we hebben ook eieren hoe dinootjes uitkomen en zo, Oh, maar daar lijkt ja. het ook niet op. Dus het is eigenlijk ook geen speelgoed-ei. Dus ik vind het wel een bijzonder ei, ook gans gespikkeld. Ja, toch? Het is wel heel vreemd, heel, er staat ook een stempel op, dus het heeft toch wel, ja, ik weet het niet, ik denk niet dat het veel waarde heeft, maar ik denk voor sommige mensen hebben dat misschien toch een betekenis. Maar oké. Ja, dus maar... zo denk ik niet dat er immers, nee. Oké. Nee, ik denk niet dat het is wel, wat ik al zag, een bijzonder ei, maar nee, er kan ze ook geen batterijen in doen, dus het zal ook niet bewegen. En ik moet denken van... Wel voorzichtig, misschien is het toch veel geld waard. Ja, dat snap ik wel, maar... Nee, ik zou er niet mee kunnen helpen. Ik vind het Oké. ja, wel een bijzonder ei, Nou, maar dan zal ik hem helaas. maar metnemen. ja, veel Jammer, succes. jammer. Jammer. Maar ja, Nou. het is niet anders. Volgende keer beter. Ja? Oké, Oké, tot ziens. Hoi. Haha, stom ei. Wat moet ik nou met dich? Ik dacht dat het heel veel geld waard was. En nou heeft de wijze man gezegd dat het niks waard is. Weet je wat? Ik laat het gewoon hier achter. Kikkelekik. Kikkelekik. Nou ja, oké. Ik geef dich nog één kans. Kom maar. Kom nog maar even met me met.